Welkom op basisschool De Ikker uit Blijen. We hadden al rond een man flink aan het verbouwen geweest. Dat wie ik het nodig en dat wil je hem graag zien laten. Kom maar verder. Nieuwe kleuren op de morgen, nieuwe vleren, de bekabeling netjes voor het werken. CBS De Ikker in Blijen is de oude man een metamorfose ondergaan. En dat wie het nodig, want in de oude 24 jaar wie er net een soort verloren. Nou, dan komen we hier op ons bovenbouwunit. Dus mooie kleuren, naar je digibord, naar je vensterbanken. Maar wat heel mooi is deze Scoot Warren. Die regelmatig even een ierpek in, zodat de groepen 5 tot en met 8 met elkaar les krijgen kunnen. En dit is ons leerplein voor de bovenbouwunit. Waar de band dus zelfstandig werken kunnen. Daar hebben we een nieuwe bibliotheek. De verbouwing door zo'n 4 man. De 68 leerlingen van De Ikker kregen in die tijd les in de aardscholen de Naist. En hier zie je het speelleerplein voor de onderbouwunit. Waar de band dus watje in, maar ook alle handen onderziekjes dwang kunnen. En de band, wat vinden zij zelfs van haar nieuwe onderkom? Ik denk dat ik dit wel mooi vind. Dit zijn mooiere verfkleuren en zo. Door weer een beetje aanraffelen, omdat het een beetje oud is. Daar zie je het moeren. En deze steen hier zijn wat bruinerig. En de vliervio's. Ja, ik vind het wel mooier worden. De omkleiding van het gebouw en nieuw meubilair binnen aans de kers op de taart. Toornstje is het in elk geval feest. Dan is de officiële opening van De Ikker. En intussen wordt er al werken aan het volgende project. We maken hele mooie beweeggamers, zodat ben net alleen in de pauzes en vast kwaliteit de maar watje kan, maar ook nice kwaliteit.